Welkom bij de Cultuurketting. Ja, een nieuwe aflevering vraagt om een nieuwe kunstenaar. En deze keer heb ik een poëet aan de andere kant van de lijn. André Leijsen, welkom in de uitzending, André. Ja, dankjewel. Graag gedaan. Wat doe jij op het gebied van cultuur? Wat ik daarin doe? Ik ben bestuurslid van het Literair Café Venray. Daar ben ik penningmeester. En daar ben ik al een jaar of 10. Maar eigenlijk vanaf het begin van het Literair Café, in 1993, ben ik daar mee verbonden. En ik zit dus ook al die tijd al in een poëzie- of schrijfkring. Daar wordt dus ook wel proza geschreven. Oké. Daar neem ik aan deel. En we hebben een stuk of 8 bijeenkomsten per jaar waar we elkaars werk bespreken. En soms een workshop onder begeleiding van een schrijfdocent of iets dergelijks. En dat bevalt me wel. Ik vind dat een leuke hobby eigenlijk. Nou, gelukkig wel, want als je 10 jaar doet, dan hoop ik wel dat je het leuk vindt, ja. Is dat literair café, is dat voor iedereen toegankelijk of moet je daar lid van zijn? Dat is in principe voor iedereen toegankelijk, want een stichting, we hebben geen leden. Wij hebben wel dan seizoenpashouders. Ja, daar kunnen mensen een soort abonnement opnemen. Hè? Dan komt men een seizoenpas en dan kan men gratis deelnemen op vertoon van de seizoenpas aan alle activiteiten. Oké. En dat is een heel belangrijke activiteit. De proza en poëzie wedstrijd die jaarlijks door ons wordt georganiseerd. En waarvan altijd in januari de prijsuitreiking plaatsvindt. En tegenwoordig doen we dat in het foyer van de Schouwburg, de foyer boven. En is dat is de Raadselijke Roos, is het niet? Dat is de Raadselijke Roos, ja. Ja. Mooi. En André, buiten het literair café ben jij zelf ook heel actief als schrijver, heb ik begrepen? Ja, maar dan vooral als dichter. Als dichter? Als ik tekstjes schrijf, dan gaat het over mijn werk. Dus ik schrijf geen verhalen. Een enkele keer heb ik daar wel eens een poging gedaan, maar dat ligt mij minder. Oké, en je hebt wel een boek uitgebracht met dichtbundels. Ik heb een bundel uitgebracht met gedichten. Naar aanleiding van het overlijden van onze dochter 4 jaar geleden bijna. En ja, toen had ik natuurlijk ook niks anders aan en in mijn hoofd als haar ziekte en haar overlijden. En daar heb ik toen ook vrij veel gedichten over geschreven. De titel is Josien, waar ben jij nu? Mooi. En dat komt van, voordat Josien zich is overleden, en zij haar definitieve diagnose had gehoord dat ze niet meer te genezen was, ongeneeslijk ziek, is zij zelf een gedeelte van de Camino Santiago gelopen. Vanaf Burgos in Spanje naar Santiago. En zij heeft daar een reisblog van bijgehouden, waar ze ook foto's kon delen. En die reisblog, die heet dan Josien, waar ben jij, nu. Wij hebben later, Anne en ik, ook die tocht gelopen, weliswaar vanaf Zuid-Frankrijk, dus een beetje meer. En toen hadden wij dus ook een reisblog van hetzelfde internetpagina. Ja. André, waar ben jij, nu. Ja. En jouw dichtbundel, is die nog te verkrijgen? Die is nog te verkrijgen bij uitgeverij Boekscout. En dan moet men even op googlen. Op mijn naam of op Josien of bij Boekscout. En dan vindt men dat wel. Ja, mooi. Ja. Nou, dat nemen we mooi even mee. In deze tijden dat we thuis zitten, kunnen we wel wat te lezen gebruiken. Hè? En dan is jouw dichtbundel bij uitstek geschikt natuurlijk. Goed, we gaan kijken naar een stuk wat jij hebt ingestuurd, André. Waarvoor mijn dank. 2 mooie gedichten heb je voor ons op de camera opgenomen natuurlijk. Ja. En daar willen we Venray heel graag even mee vermaken in deze tijd van binnenzitten natuurlijk.
Ik wil u thuis vriendelijk bedanken voor het kijken wederom en hopelijk tot een volgende cultuurketting. En dan André, wil ik jou vragen of jij je eigen gedichten wilt aankondigen. Ik heb 2 gedichten gekozen die ik zeg in de maatschappelijk heb staan. Omdat dat dingen zijn ja, die rond ons heen in de maatschappij gebeuren. En met name dus naar aanleiding van onze voorstelling Wies heb ik in het kort samengevat wat vrijheid voor ons kan betekenen. En ik had nog een gedicht Eerlijke Handel. En dat heb ik een keer geschreven in 2014 voor de medewerkers en andere belangstellenden voor de Wereldwinkel in Venray. Wies. Wies is vrij zijn van oorlog en geweld. Vrij zijn van onderdrukking. Vrij zijn van discriminatie. Vrij zijn van armoede en uitsluiting. Wies is vrij zijn om te kiezen. Vrij zijn om je eigen weg te gaan. Vrij zijn om te zijn wie je bent. Vrij zijn om binnen naar buiten te brengen. Vrijheid doe je samen. Jouw vrijheid is mijn vrijheid. Jouw lach is mijn lach. Jouw traan is mijn traan. Wij zingen ons lied. Wij spelen ons spel. Wij houden elkaar vast. Eerlijke handel. Ja, de koffieboer wordt uitgebuit. Zoals Juan Valdez uit Colombia. Met zijn muilezel Conchita. Die ploetert op zijn stukje rotsland. Zoals Carlos Rodriguez uit Guatemala. Die zijn kinderen niet te eten geven kon. Zoals Dembe Ngomo uit Oeganda, zwoegend in de brandende zon. Ja, de textielarbeidster wordt uitgebuit. Zoals Hanoufa Razak in Savar in Bangladesh, die omkwam onder het puin van Rana Plaza. Zoals de 11-jarige Niloufer en haar zusje Meg, die zich uitsloven in de fabrieken van Dhaka. Zoals Rabea Begum, die geen loon meer heeft, haar beide benen kwijtraakte bij de ramp, met haar 4 kinderen nu in armoede leeft. Ja, de bouwvakker wordt uitgebuit, zoals de Nepalees Nabin uit Kathmandu, die de godsganse dag met stenen zeult, als een moderne slaaf wordt afgebeuld. Zoals Mustafa met zijn sitar uit Pakistan, een lijzig lied speelt voor zijn overleden broer, bezweken op de bouw aan de stadions van de voetbalminnende oliesjeiken. Qatar, WK 2022. Voetbal gaat over lijken. Ja, ik wil gelezen en gehoord worden, want het is waar. De koffieboer, de textielarbeidster, de bouwvakarbeider en vele anderen worden nog steeds mishandeld, uitgebuit, onrecht aangedaan, zoals de Javaan uit de Max Havelaar van Multatuli.